belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Sinds het aantreden van het kabinet Pisas is er geen minister van Economische Ontwikkeling. De functie wordt waargenomen door Roudmilda Lamoni Sicilia, die ook minister is van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn. Gisteravond heeft de PNP besloten wie namens die partij de nieuwe minister van Economische Ontwikkeling wordt. Dat is Rui Sandro Seintje. Er is gestemd over de nieuwe kandidaat en volgens de PNP was het een druk bezochte en soms emotionele vergadering, maar uiteindelijk is de hele partij achter Seintje gaan staan, die nu door de screening moet komen voordat hij minister kan worden. Veel aandacht in de extra voor een zaak die onlangs op Curaçao speelde. Het gaat om een werknemster van Century Trust. Volgens de werkgever moest de vrouw zich laten vaccineren. Die weigerde dat en daarop werd het contract ontbonden. De rechter heeft nu dit ontslag nietig verklaard. De rechter stelde in zijn vonnis dat er geen vaccinatieplicht is en dat een werkgever dan ook geen werknemer mag dwingen om zich te laten vaccineren. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensei em Aqualectra, ta honrar de por servir e de contribuir ao bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos danke para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo compensação. Se a botar corção, nota importância, botar ela blow. A botar corção, botar em um lugar especial. Vou conseguir registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo ou chama 0800 0135. Muito nos contribui na melhor corção. Na het vertrek van PDVSA wordt de raffinaderij draaiende gehouden door Curaçao Refinery Utilities CRU. Die heeft gisteren echter in een brief aan de werknemers laten weten dat ze eind september de deuren sluiten. Alle vaste krachten is een afvloeingsregeling aangeboden. Voor de medewerkers die daarmee niet akkoord gaan, wordt een ontslagvergunning aangevraagd via het ministerie van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn. Tegelijkertijd hoopt de raffinaderij nog steeds dat er een akkoord kan worden gesloten met het bedrijf Kork, die daarop de raffinaderij kan gaan draaien. Ook bij bars en snacks op Curaçao moeten mensen zich aan de coronaregels houden. Over de vraag hoe dat kan worden gecontroleerd werd gisteren een bijeenkomst gehouden met het crisisteam en eigenaren van bars en snacks op Curaçao. Volgens Leslie Fair van het crisisteam is het van groot belang dat iedereen zich aan de regels houdt. Nog niet zo lang geleden kende Curaçao nauwelijks nog actieve besmettingen. Nu is dat aantal gestegen tot meer dan 60 per dag. En daar moeten we iets aan doen, aldus Fair. De Curaçaose politie heeft onlangs een team opgericht dat zich speciaal moet richten op het oplossen van inbraken in het gebied van Banda Riba. De laatste tijd is het aantal inbraken daar flink toegenomen. En gisteren werd hierbij een grote slag geslagen. Op een terrein bij Montaña Rij, waar verschillende huizen staan, werden heel veel spullen aangetroffen die naar alle waarschijnlijkheid zijn gestolen. Elektronische apparatuur, gereedschap, maar ook heel veel geld en er is drugs gevonden. Verder werd een man gearresteerd. Medewerkers van het ministerie van Economische Ontwikkeling hebben gisteren een toko gesloten in de wijk Monte Carmelo. De reden voor de sluiting lag in het feit dat er in de toko al lange tijd nauwelijks was schoongemaakt. Er was dus sprake van een hele vieze situatie.
De medewerkers hebben de eigenaren op het hart gedrukt dat ze pas open mogen gaan als ze de zaak flink schoonmaken. Curaçao neemt vandaag afscheid van Seth Wright, een van de grootste zangers die Curaçao ooit gekend heeft. Hij was meer dan 60 jaar actief. Seth Wright overleed op 14 juli van dit jaar. Vandaag vindt zijn begrafenis plaats en wordt er uitgebreid stilgestaan bij het werk van Seth Wright en de betekenis die hij heeft gehad voor Curaçao en het Papiamento. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.